Weer lekker pakken. Silo, net nieuw, joh. Silo. Echt gewoon niet tussen de komen niet zeggen. Silo, hoe doet het paardje? Hoe doet het paardje? Hey, goed zo. En vertel eens aan Julia, hoe doet het koetje? Hey, vertel eens aan Julia dan. Hoe doet het koetje? Silo. Silo. Mooie schilderijen, dat heeft Julia gemaakt. Ja. Hey oma, was jij maar hier, dan had je vast een hoop plezier.